Nou, dit wordt dus de allereerste traditie bedacht door AI. En wat het is, ik in het organiseren. Dus lid het vregen om ChatGPT. Bedenk een absurdistische traditie. Ik bedoel, maar voor een beetje gek nou. Oh, de jaarlijkse dag van de dansende dieren. Op deze dag komen mensen van over de hele wereld bijeen. De traditie begint 's ochtends vroeg wanneer iedereen zich verzamelt in kostuums van hun favoriete dieren. Maar hier komt het absurde deel. De deelnemers moeten proberen te dansen als het dier waarvan ze het kostuum dragen. Nou, leuk. We gaan proberen meesken te regelen voor dit evenement. Yo, Jennifer. Hoi hoi. Ik ga een beetje een rare vraag. Tradities, ja, we hadden in Nederland een heel soort, maar wordt het net eens tijd voor een nieuwe traditie? Nou, dat lijkt me niet zo wat die traditie is. Presentator Willem van Chill, die zocht het uit met hulp van ChatGPT. Het idee is dat we vreten morgen een groep mensen verzamelen die samen met mij in een beestenpak douchen willen. En mag ik zelf bepalen wat voor dieren het wordt of ik dat voor me bedenken? Om de stoot best maar stoot zelf bedenken. Maar als het een traditie worden moet, dan moeten er vanzelfs ik meesken mooi van. Ja, zeker. Oké. En ben ik de enige? Dat is de eerste die ik vreeg hem. Maar ik zal ik nog even op een radio vregen. Dus als er meesten binnen die dit luisteren en denken van nou, ik ben voor info wat geks, dan kun je hem opjaan en een mail sturen naar chill@omroepfriesland.nl. Yo. Yo. Ben je nou serieus de enige? Nee, natuurlijk net. I'm running. Dit weer het dan. Frans, doe eens je de beste dag. Ik ga me hier zeker van maken. Ik had net verwacht dat ik het zou leuk vinden, zo. Ik dacht echt van, waar ben ik om begonnen? Nou, leuk. En ik ben blij dat er überhaupt nog mensen elkaar binnen. En de winnaar natuurlijk van de prachtige Werelddansende Dierendag. Ik ken maar één wezen en dat is... de ezel! Absoluut! Ja. Dus mensen, like de video en tot de volgende keer. Hoi!